Nog een beetje scruten komen de band uit Wiekel van een moer naar haar nieuwe squal in Balk, het Hazeleger. De deur staat wijd open en de ontvangst is hartelijk. Squalband en benamen haar ouders hoop je dat hiermee een eind komen is, ons 6 maanden strijd en discussie. De kar voor deze nieuwe squallen is onders uit neet. De ouders willen haar net delen bij het fusiebesluit van het squalbestuur van de Regenboog met een basissqual in Sleert, want daardoor zou de squal in Wiekel dicht moeten. Nou, het is wel even een bijzonder moment. Ja, na 6 maanden strijd beginnen ze nu op een nieuwe school. Ze hebben er zin in. Je ziet het, hè? Ze zijn met een grote groep, dus ik verwacht geen problemen. Doch blijven de gevoelens van de ouders dubbel. Want de squal in Wiekel had nu nog maar 15 bij een uur, waarmee alle toekomstperspectief van de Regenboog verdwijnt. Ja, maar ja, op een goed moment maak je jou toch de keuze. Deze squallen valt ik onder een stichting. Maar die ben van plan om er maar trots te keren. En dan zit u bijna niet meer op een squallen waar de directie van vindt dat dit dicht moet. Dat is denk ik het belangrijkste drijfveer. De squalleiding in Balk houdt een 4 van het conflict in Wiekel. De komst van de nieuwe band, met door het tal leerlingen van het Hazeleger naar 115 squalband had wel gevolgen. Er zijn dus heel veel activiteiten die gericht zijn op samenwerking, zodat kinderen van elkaar leren en met elkaar leren omgaan. Alle kinderen hebben ook een blad ingevuld, wie ben ik? En dat is uitgangspunt voor deze eerste dag. Maar de bedoeling is natuurlijk dat kinderen elkaar leren kennen en in de groep weer eenheid worden. De squalleiding van de Regenboog in Wiekel, die joert vanwege een studiedij net beschikbaar voor commentaar.